Voor Walter Kroes is deelname aan Holland zingt Hazes een lang gekoesterde wens die in vervulling gaat. De 55-jarige zanger voelt zich zo trots als een pauw om voor het eerst mee te doen aan de concertreeks in de Ziggo Dome. Zijn bewondering voor André Hazes en hun persoonlijke band maken dit optreden extra bijzonder. Kroes herinnert zich Hazes als zijn grote voorbeeld en de man die hem een kans gaf aan het begin van zijn carrière. Terugblikkend op de tijd dat hij Hazes liedjes kofferde, beschouwt Kroes Holland zingt Hazes als een terugkeer naar zijn roets. Voor hem is het evenement één van de hoogtepunten van het jaar, gevuld met tijdloze muziek en een warme sfeer. Kroes, die de uitvaart van Hazes ooit opluisterde, voorspelt dat het publiek alle nummers uit volle borst zal meezingen, waardoor de kracht van Hazes muziek opnieuw wordt bevestigd. Met een grimlach kijkt Kroes vooruit naar de toekomst en hoopt hij nog tien jaar lang deel uit te maken van dit mezingvestijn.